Welcome, Kreeft. It is the month van November. Now, Kreeft, in the month of November, zwaar. Zwaar voor jullie Kreeft. Kreeft dat wil niet accept verandering. Kreeft dat have career chaos in the verleden. And the is as if Pluto is here om te zeggen word verantwoordelijk voor wat je hebt gedaan in de verleden. Het is een man van confrontatie. Je confronteert jezelf en je komt achter en you recognize that. Je moet recognize dat see, crave altijd alvast aan dingen. Je wil altijd iemand anders pakken. Crave en Scorpion hebben dat hetzelfde dingen. Leer van de vismensen. Vismensen is zoiets als, ik laat het omdat je kom jezelf teken. Maar Crave en Scorpion heeft dat soort van dingen om je wil het pakken, je wil de person pakken. En dit is waar je komt in problematic situatie in de maand van november. De eerste week is een grijs, gloomy week. Het komt tot een eind. Het is een situatie dat ging voor een heel lange tijd. Ik ken niet eerlijk. Ik ken een relatie dat je recognize it is now beëindigd. De frequency, de karma is clear en dit moet beëindigen. Oké, dus dat krijg je in de eerste week. Nou, moeilijkheid is hier voor een waterman person. Een waterman person nou komt achter dat Iram sprak de waarheid niet. Een waterman person is hebben heel veel informatie nou te recognize dat Iram had de waarheid niet gesproken en hebben ze in serious problemen gebracht. Communicatie tussen een waterman en Iram hebben geleverd op informatie. Alea is een cycle is over voor Alea. Alea is kapot voor fraud. Dus Alea is de moeder van een jong Kreeft. En de Kreeft en de Leo, de moeder van de Kreeft, is kapot voor een fraud. A huge success for sommige van jullie Kreeft. Sommige van jullie krijgen een huge success over een boodschatte person. Dat jullie Kreeft hadden problemen met succesvol behind the kind waar boodschatten moet jullie Kreeft heel veel gaan uitbetalen voor some sort of schade dat een boodschatten had gebracht aan jullie Kreeft. In de tweede week, jullie Kreeft zijn heel dankbaar dat een problematische situatie is opgelost. Jullie Kreeft now recognize that there was some sort of a uneven spelletje. Mensen hadden zijn eigen gedachten, zijn eigen ik in een situatie gecreëerd en jij bent zo dankbaar dat deze problematische situatie is nou opgelost. Dus het is een positieve week, de tweede week. De tweede week, een weeskale recognize dat jullie Kreeft als ze in echt groot problemen gebracht. En het is een situatie waar weeskal nou komt achter dat jullie Kreeft hou van geld over de liefde of de respect en loyalty van andere mensen. En dan weeskal nou recognize dat door geld is de teruggekomen, hij of zij is teruggekomen in aanraking met jullie Kreeft. Dat bracht ze in heel veel problemen. En een brief was gestolen en de mensen recognized dat jullie Kreeft samen met een maag had in een huis geweest access en neem een brief en je wordt gepakt hiervoor. Omdat mensen recognize dat jullie Kreeft met deze maag creëer some sort of a plan om heel veel geld te verdienen en intercept some sort of a brief of post en je wordt gepakt daarvoor. En je start komt voor een vriend, want een weeskal gaat zorgen dat een stembokperson krijgt en je start van wekens wat jullie hebben gedaan tegen deze persoon.
In de derde week facility, want jullie nou zit om te bekijken en recognize dat een situatie of iets moeten best wel loslaten. Deze week van de derde week is de week van de boodschappenweek en this is de frequency van 8, 9 en 10. Het is een zwaar, heavy energy voor jullie. Kreeft, dus niet vergeten. Het is een situatie dat jullie kreeft moeten even rust nemen. Derde week en vierde week van wekens door de frequency van energy is te zwaar. Het einde is eer omdat jullie kreeft het gedacht dat u en een tweeling zal je helpen om een nieuwe start te krijgen. Het gaat niet lukken. Als jullie kreeft willen opnieuw starten met de tweeling, het gaat niet lukken. Dit is een nieuwe start voor jullie. Kreeft en de tweeling gaat niet door. Verdriet is hier omdat mensen is nou achtergekomen en aanwezig nou recognize hoe far jullie kreeft is gegaan. Aanwezig hebben nou gerecognize nou dit is een situatie dat het zal nooit had ik het weten wat precies is hier achter gespeeld had ik nooit moeten hierin stappen. Aanwezig heb nou gezien de oneerlijkheid en de unfavorable situatie. Hoe jullie kreeft een situatie gecreëerd dat aanwezig is nou terechtgekomen in het probleem. En die persoon stapt hiervan af. Emotie is hier als je vrouw is een stier of je ouders is in some sort of a problematic situatie terechtgekomen. Moeilijkheid voor een leervrouw en haar partner. Mensen is nou van op de hoogte gerecogniseerd dat een stiervrouw en haar partner manipuleert een situatie en hebben heel veel geld genomen. En dit is zoiets als geld dat deze stierperson moet had nood krijgen. En wat persoon nou stond stevig in zijn schoenen om zijn geld terug te krijgen van deze persoon. En de laatste week is de week waar heel veel van jullie gaat echt luisteren naar je intuition. Omdat heel veel van jullie kreeftmensen gaat nou op zich achterkomen en recognize dat hey, een problematische situatie heb ik zelf gecreëerd. En het is wanneer de universe het kreeft, je bent te ver gegaan. En hier is een les van deze situatie even terug te leren. Jullie jonge kreeft worden een vijand teken en gaat een ramman teken werken. Omdat jullie kreeft recognize dat de ramman heb je op de verkeerde weg te laten lopen. En door je bent op de verkeerde weg laten lopen, jullie worden een grootste vijand naar deze man. Omdat je recognize dat deze man laat je even vallen. Misschien is je vader, misschien is je man, maar je wordt echt een grootste vijand tegen deze man. Omdat je recognize dat deze man heb je op de verkeerde plek genomen. A Scorpion Corporation Institution is nou onder groot onderzoek. A corporation zit de geheim how a scorpion in a corporation manipuleert een situatie. En het is een situatie dat en dit is echt voor zakenmensen. Voor zakenmensen, a corporation is nou onder groot onderzoek. Omdat mens of de overheid komt achter dat de corporation, dat de scorpion run, daar is meer om de gang. And it is a shadow work. It's as if they have a front up van iets. And als mensen in authority is op zoek naar iets, de intuition, je intuition. So it says je bent een onderzoek en je die corporation, ik ga het even en it is a Scorpion corporation. En mensen gaan nou achterkomen dat there was, en we noemen het shadow work or double, is waar deze corporation, that is a Scorpion run, as it is an international corporation or a Scorpion from buitenland, there's meer achter
de zaak van deze operationals, hoe die operate. Oké, dus misschien is een winkel een kledingwinkel, maar er is meer dan kleden in de winkel. Dus als je bent een investigator en je hebt een kleine inkling over, it's that huge, that nee, ga even zoeken, je wordt verrast wat je achter komen. En het is een situatie onverwacht, oké? Nou, jullie kreeftman moeten heel veel schade gaan betalen. Jullie kreeftman hebben schade opgelopen door mensen in te trekken in zo'n oneerlijkheid spelletje. En weeskal nou zit een situatie te bekijken en recognize dat jullie is too ver gegaan. Jullie hebben dingen gedaan dat was niet van toepassing. En te hebben too ver gegaan met de situatie. En weeskal stap achter en wil geen meer overwegen whether deze persoon was in een relatie met deze persoon, maar Venus is niet in Kreeft. En Venus is niet in Kreeft vanwege door de relatie, de connection, de partnerschap dat jullie Kreeft had gehad met de weeskal, een stier of een scorpion, wordt beëindigd. Vanwege dat mensen is nou van op de hoogte dat jullie Kreeft heeft iets gedaan dat was niet van toepassing. Mensen nou recognize hoezeer deceptive Amaak en jullie Kreeft was. En hoeveel geld Amaak en jullie Kreeft hebben geprofiteerd en gekregen. Oké? Dus informatie komt uit. En cycle is nou over some sort of a successful moment over een situatie in het verleden. Heel veel van jullie dat, weet je, je bent in een situatie gevallen van wekens dat je houdt van geld. En een weeskal person gaat iemand beschermt van jullie Kreeft om dat deze weeskal person recognize hoezeer deceptive jullie Kreeft is geweest. En tweeling nou recognize wat een oneerlijk spelletje dat was gecreëerd en hoe een stier is hier bekend in deze oneerlijk spelletje. En al deze stier hebben gecreëerd chaos voor andere mensen. En jullie Kreeft, dat was in een relatie of je moeder is een Kreeft. Deze persoon is zwaar emotional omdat deze persoon is in problemen gekomen. Als je man is een ram, deze man is in some sort of a probleem met de corporation institution en overheid instelling recognize dat deze ram man en jullie Kreeft heeft gemastermind een situatie en creëert heel veel chaos voor een corporation, maar ook voor anderen. A corporation dat de Ramman zei dat is zijn zaak. Mensen recognize het is niet waar. En een scorpion komt in problemen vanwege door jullie Kreeft of gemastermind en create chaos. Chaos voor een scorpion, chaos voor een scorpion bedrijf, chaos voor andere mensen. Trek andere mensen en nou een resolutie moet hier komen. Heel veel van jullie Kreeft een problematische situatie met je kinderen, met je ouders, chaos, thuis, problematische situatie dat moet opgelost. Het is de energie van geel. Geel is Archangel Uriel. Het is over, je moet je karma klaren. Oké, en karma is dat mensen create karma iedere keer. Oké, dus als je iets slecht tegen een ander doet, dan krijg je 10 keer terug. En als je recognize dat je kan niet vasthouden aan iets dat iemand heeft gedaan, en je kan niet opstaan en hebben haat voor iemand dat
kan je niet of heb je niks gedaan en weggelopen van een situatie, dan recognize je. Problematieke situatie voor jong crave meisjes. Het probleem is zo uitgebarsten dat jullie crave meisje, especially buitenlanders crave meisje, je bent in echt serious problemen en je staan om je kind kwijt te raken. Oké? Dames en heren, ik hoop dat het helpt. Ik ga. Namaste.